President Chandrika Prasad Santokhi heeft vanmiddag een bezoek gebracht aan de agenten en militairen die gewond zijn geraakt afgelopen vrijdag tijdens de gehouden demonstraties in de binnenstad. Het staatshoofd bracht een bezoek aan de leiding van het korps dat aanwezig was bij bureau Keizerstraat. Santokhi gaf aan dat hij voorafgaand aan zijn bezoek een oriëntatie heeft gehad bij de zaken die zijn geplunderd en zware schade hebben geleden. En daar hebben we kunnen waarnemen de materiële schade, de psychische schade, de mentale schade, onveiligheidsgevoel, een hoop wat bij velen kapot is gemaakt, vertrouwen wat bij heel wat mensen terug is gevallen. Het is goed om als president dit zelf te zien, te horen, te aanschouwen, omdat het belangrijk is. Maar heel vaak wordt een zeer belangrijke groep bij het hele proces wat zich voltrokken heeft vergeten. En dat zijn jullie. Politieambtenaren, militairen, mannen en vrouwen die daar gediend hebben vanaf het eerste uur. En dat jullie daar gestaan hebben, oog in oog, in contact met de personen die daar waren. Het staatshoofd is trots op het kordaat optreden van de troepen die aanwezig waren tijdens de demonstraties. De president wenste nogmaals de aanwezige manschappen die letsels hebben opgelopen beterschap toe. Namens de regering spreek ik mijn waardering uit voor de personen die slachtoffers zijn geworden, letsel hebben opgelopen, wij zijn beterschap. En we zijn er als regering voor maatregelen getroffen, bij volksgezondheid, een traumateam is er, om personen te begeleiden, die begeleider nodig hebben. Alle slachtoffers, dat ze ook stuk voor stuk de bijstand gaan krijgen. Met bedrijfsleven afspraken maken voor bedrijfsbeveiliging, binnenstad, bedrijfsveiligheid en daarvoor heeft bedrijfsleven ook middelen al aangeboden die verder nu uitgewerkt worden. Om samen met private beveiliging, politiebeveiliging, legerbeveiliging de veiligheid op te voeren. We starten met dialoog. De feiten intensiveren van dialoog waarmee we al gestart waren afgelopen weken. Vanaf zondag gestructureerd overleg met alle groepen en organisaties. President Santokhi sprak ook zijn waardering uit voor de burger die zich ontfermde over een agent die zwaargewond is geraakt en bedankte hem persoonlijk voor zijn kordaat optreden.